Yo mensen, Yarasky hier. Welkom bij weer een nieuwe aflevering van Avatar, Frontiers of Pandora. We gaan weer verder waar we gebleven waren. Want de vorige keer hebben we Etua ontmoet. Welke aan het vliegen was op een ikran. En zij heeft ons uitgenodigd naar haar clan toe om kennis te maken. En ze hopelijk te overtuigen om te vechten tegen de Sky People. Of dat gaat lukken. We hebben geen idee. Maar heb je er nu weer zin in? Ram er natuurlijk kaart op, lijkt me straks super gaaf vinden. En dit is een nieuw Navi-kamp waar wij nog niet eerder zijn geweest. En ze herkennen ons al. En dit ziet er echt schitterend uit. Ik ga heel even in hun kamp kijken. Dat is de eerste keer dat wij een echt Navi-kamp tegenkomen. En er liggen hier ook wat spulletjes. Maar wij hebben ook al een aantal mods gevonden voor op onze wapens. Dus het lijkt mij ook even handig nu we toch in een veilig kamp zijn, om die even te gaan bekijken. Want wij hebben een nieuwe chestguard gevonden, wat ons 17 extra HP geeft en ook nog eens 6% extra energy. En daarom is het zo belangrijk om alles goed in de gaten te houden, want heel veel mods en heel veel pakjes zijn gewoon sterker dan hetgene wat je al aan hebt. Zo ook deze extra grip mod voor 8% extra RDA damage. En dat was het. Dat is alles wat we voor nu hebben gevonden. Je kan hier ook ons rugzakje zien. Dus dan zie je alles wat erin zit. En ook hoeveel je van alles bij je kan hebben. Want ja, vol is vol. En ik hoop wel dat we die op een gegeven moment kunnen gaan upgraden. Zodat we nog meer spullen mee kunnen nemen. Maar dat is iets wat we in de toekomst moeten gaan bekijken. En ik zie hier ook een nieuwe soort plant. Dus als wij die inspecteren, zien we staan: a plant with blue leaves that resemble feathers. And a red flower that is used in Navi crafting. Dus deze plant kunnen we gebruiken om mee te craften. En we moeten hem ook rustig lostrekken, want anders gaat hij kapot. En dan kunnen wij onze weg gaan vervolgen. Ik klim heel even snel deze boomwortel op. Want het lijkt me dat er hier bovenop deze dode boom iets voor ons moet zijn. Misschien zelfs erin. Kijk eens aan. Deze kunnen wij aanraken, waardoor we opnieuw een extra skillpunt krijgen. En de omgeving van Pandora moeten we dus ook altijd in de gaten houden. Er is echt heel veel te ontdekken, heel veel om te vinden. En dat allemaal helpt ons verder met ons avontuur. En het is lastig te spotten, want het is echt heel dicht begroeid. Maar als je je ogen open houdt, dan vind je zo, maar ook echt zoveel. En het lijkt me dat dit de levensboom moet zijn van de clan. Dus dan komen wij heel erg in de buurt. En ja hoor, dit is gemaakt door Navi. We zijn waar we moeten zijn. Of ze ons gaan accepteren, dat weten we niet. You, stranger! I've not seen your kind before. Rustig, rustig, rustig. They look odd. Etua invited me here to see her father. What's that on your face? It is the mark of the Sarentu. And yet the Sarentu we once knew did not defy Ewa with scraps from the Sky People. It's all I know. They stole us when we were children. They have stolen many things. You were gone a long time. And you are young. Has your spirit been molded by the Sky People? Or do you remember the ways of your clan? Shoo! Put that away. Sharp eyes. A Sarentu's gaze. But yours is heavy. Let home tree be a refuge from your burdens. We will put some color in your cheeks. Or in your clothes at the very least. You will pick up the threads of your people here. Oh, how I miss their stories. They loved our silk harvest, the sweet smell of
die, my Auntu. Katnat, let me take the Sarentu. The poor child knows nothing of our ways. Go. We will speak more when you are settled. I really must speak more with Etua's father about the resistance. Later, my Auntu. Here's our Uluk Ektan, our clan's leader. Let us clean you up a bit first. You would frighten the hide off an Angsik looking like that. Ja, daar heeft ze wel een punt. Besides, I would not mention those sky people if I were you. They are nothing but trouble, and Katnat does not like trouble. Je merkt al dat de leider van de clan dus niet over de Sky People wil praten, It maar... has been an age since we had Sarentu around here. Your people certainly made life more interesting. One time, they told us a tale about the rare mating rituals of the giant Zakru. Apparently, it can take days. But Ze is wel there will enthousiast. be time for that later. Our great tree has many stories, lived many lives, hosted your ancestors as our guest before you. And there was not one Sarentu who could resist how our dyes dance. I try so hard. Koranu, my dear, let us see your latest. Gorgeous silk, is it not? Not as sturdy as it once was, not since the Kinglor flowers closed. But still, you will not find better. Stronger than Zakru will, I promise you that. And you know how the Zezwa love to brag. Koranu is quite the weaver. She will help you out. Anything you need. Yes, please take my mind off this. I've been working on it for hours and it's still not quite where I want it. Oeh, nu ben ik wel heel nieuwsgierig. You see, now is the time for beauty, for art. Speaking of which... Ik hoor dan ook lachen, hè? Ze laat het allemaal maar al te graag zien. Relun! Finally decided to grace me with your presence, have you? And with a Sarentu, no less. Exciting, is it not? Another lost soul for you to guide over the rocky ravines of life. Better meant to wait, Sarentu. Ah, still cross, I see. If you are smart, you will not let this one fill your head with silk and dye. The heart of the ARANAHE is taste. Have a look then. Hij zegt dat hij een van de beste koks is. En we hebben zelfs een cadeautje van hem. Kijk. De rest, dat moeten wij wel kopen. Want dit zijn ingrediënten. Dit zijn al compleet gemaakte recepten. En daarvoor moeten wij wel eerst het vertrouwen winnen van de clan. Want anders mogen wij het niet aannemen. Maar mochten wij ook zelf genoeg ingrediënten hebben, dan kunnen we ook zelf hier gaan koken. Dus dat is perfect. And here, my dear friend, Kitangi. Nafika, taking the Sarentu under your wing already. A necessity, I should think. Look at these clothes. Ja, ik kan er ook niks aan doen. Pitiful. Je had het over mijn kleren? Prickly like a hermit bud. You lack the grace of your ancestors. They knew how to dress. Rough and prickly is what I'm used to. Well, now you will shine brightly. Rival the rainforest with our collars, my Hontu. Our silk will serve you well. Strengthened with Sturmbeast hide, it will stop you from getting chewed up out there. Or at least, you will be hard to swallow. Ik wist ook al dat ze ging lachen, hè? Can this child track? I've done okay so far. Okay. What do we think of okay? Do you thrive on okay, child? Or do you only survive? Itu is on a hunt. I'm sure he will make a fine guide. Indeed, if you can find him. There is a hunting camp near the Watcher. Itu will be there.
But do not upset his hunt. Ik zou niet eens durven. For that. Nee. Go on, my hound. A respectful hunt will show Katnat you remember the ways of the people. Sotlek, I made it to the ARANAHE. You weren't wrong about them. But one of them took me in, Nafika. She thinks I can impress Katnat if I show him I can hunt properly. They sent you on a hunt? I should have showed you how myself. It's okay. Nafika said one of their hunters might show me how. Itu. Be careful. You do not need to prove yourself to them. You are Sarentu, and Ka'anan should honor that. Come back to HQ anytime you like, alright? You are not alone, and there is much to do here. I will help. Duidelijk zo lekker. Hij zegt dat we onszelf niet hoeven te bewijzen. Maar om het respect te winnen van deze clan lijkt me handig om mee te gaan doen met de jacht. En Etu moet daar ook aanwezig zijn. Dus wij staan nu net buiten de levensboom en we moeten er omheen door naar het zuiden. Want hier moet Etu zijn. Dus dat moet ook niet al te ver zijn, al is het wel een megaboom. Vandaar ook dat het een levensboom is. Alleen waar is die op aan het jagen? Als wij zijn jacht verstoren, dan worden we, heb ik het gevoel, meteen hier weggestuurd. Dus we moeten wel stilletjes te werk gaan, want anders, anders worden ze zeker weten boos op ons. It's beautiful. My Zome, for her no wind is too strong, no challenge too great. We hunt with heart, in harmony. Are you here to admire us? I would not fault you for that. No, I'm looking for Itu. Ja, My ja. name has reached other clans, Dit is hem gewoon. even lost ones. Let me guess, Nafika sent you. She wants me to teach. Boring, I say. To be safe at home tree, telling the little ones of hunts, of adventure. They would not understand. What does danger mean to those who have only known safety? Zome and I tear through the skies together, our hearts pounding, our senses on fire. That rush makes us strong, fearless, the best hunters. Nafika did say you were hunting Sturmbeast. Can I join? Is that what you are after? Are you a good hunter? I was never Ja. taught how. Ja. Never taught how. What have your people been doing all these years? Did you find a land without hunting? A place where creatures lay down to die willingly? Ja, See ja, there? ja. De Young mensen. hunters practice on targets first. Practice, or it will be the Sturmbeast hunting you. Wij moeten dus eerst gaan oefenen. En wij hebben nu ook een zware boog gekregen. Maar zonder oefening mogen we helaas niet verder. Nu zie ik wel hierboven in het kamp nog een aantal items liggen. Dus die neem ik eventjes mee. Maar waar wil die dat wij gaan oefenen? Oh. Oh, dit is inderdaad een mooi target, ja. Dus wij moeten nu de zware boog equippen. En hoe gaat deze schieten? Want die kost veel langer om op te laden. Maar Can hit a static target at least. klopt. Klopt. Deze kan ik wel raken. Maar als ze gaan bewegen, dan is het een heel ander verhaal. Maar deze boog, die schiet echt veel sneller en dus ook veel verder. Not bad. At least your thanks will have meaning. My thanks? Are you serious? What have your people been doing? Yes, What kind of life have you lived? dat wil je niet weten. It's a long story. Ja. If I wanted to hear a long story, I would be at home. Each time you hunt, you must take a life. And so you must thank your sister or brother for their gifts as they return to the Great Mother. I see. Your spirit goes to Ewa and your body stays to become part of the people. Thank you for these gifts. This way you let her ascend to the ancestors. Remember that, and do not waste the gifts you receive. The gifts. Right. The hide, the meat. You know what to do with them. Opeten. Nafika will show you. Go on. You do not need me to hold your hand.
Hij legt ons heel veel uit, maar ook weer heel veel niet. Dus het is wel een beetje dat we het zelf moeten gaan uitzoeken. Want als wij de Hunters Guide openen, dan zien we informatie over alle planten, alle personen, alle technologie, maar ook alle dieren die we zijn tegengekomen. Zoals ook de Stormbeast, waar we nu naar op zoek zijn. En er staat qua extra informatie dat hij het meest gevonden is in de Bamboo Grove biome van Kingler Forest. Dus wij kunnen die biome nu markeren op de map. En dan zie je dat het dit hele gedeelte is. Dus ergens hier moet die zijn. Dus als ik daar gewoon een waypoint op zet, dan begint daar onze zoektocht. En ik kan ook het geurspoor van de Stormbeast volgen. Maar ik weet niet of deze nog leeft. Oh ja, want ze zijn aan het drinken. Ik moet je zeggen, ik vind het heel zielig. Wow. Om ze uit te schakelen. En ze zijn er nu ook vandoor gerend. Door die vogel. Je gaat niet mij aanvallen. Dit is echt wel spooky hoor. Wij gaan er heel rustig op af. En ze rennen al weg. Oké, we kunnen dus echt niet dichtbij komen. En als wij er één vermoorden, dan moeten wij Pandora bedanken. Voor de gift. En ik heb er één. Het was een clean kill. I see you. Your spirit goes to Ewa, and your body stays to become part of the people. Thank you for these gifts. En wij hebben huid en vlees hiervan gekregen. En dit was de jacht. Het is bruut, maar uiteindelijk moeten wij ook overleven. En op deze manier gaat dat lukken. Ik eet heel eventjes wat eten, want wij gaan nu terug naar de levensboom. Om Nivaka te laten weten over onze jacht. En ook dat het succesvol is gegaan. I have some meat from my hunt. Nafika said You sent this forlorn miscreant to bother me? Everything is a joke. As usual. She said you're the best cook. The child knows how to charm. And honesty from you, Nafika. I suppose that is typical of her tactics. She thinks flattery will get her everywhere. Come. Leave the grump for later. Now we turn to more serious arts. Is there something wrong with your home tree? Etua said it suffers. The Kinglor are uneasy. We have provided for them since their flowers closed, but their numbers are too many. Katnat would prefer Etua to focus all her energies on them. But I think that child does her best. Now pay attention. Katnat should see you still have some nappy skin. And I should like to see it myself. Ik let heel goed op. Dit is de crafting table. En via daar kunnen we ook onze gear en wapens upgraden. Met nog eens verschillende designs die wij erop kunnen zetten. Daar hebben we natuurlijk wel de benodigde materialen voor nodig. Maar wij hebben voor onze longbow al een aantal takken gevonden. Waardoor wij er steady aim op kunnen toevoegen. Waardoor onze move speed while aiming wordt verhoogd. Dus we kunnen sneller rondlopen terwijl we ingezoomd en terwijl de boog op spanning staat. En onze armguard kunnen we ook upgraden met de huid van het Stormbeast. Dus die craften wij. Now show Katnat how you have mixed your colors with our own. Just as your people once did. Do not be afraid of him.
His bark is worse than his bite. I will follow shortly. Top. Ze wil graag dat we met de leider van de clan gaan praten, genaamd Kanat. Alleen, hij houdt niet van de Sky People. En we willen hem juist overtuigen om samen te vechten tegen de Sky People. Dus het kan op 2 manieren aflopen. En ik hoop dat het een goede manier gaat zijn. With a touch of shell fruit juice. We mogen doorlopen. Or do you grind the pulp? Always pressed. Nefika has had her way. Now you look more like the Sarentu we remember. Mooi. The loss of your people pains us. We valued their counsel, but we know you are not here to offer their wisdom. The Sky People. The Resistance fights them, but they can't do it alone. This is why you have come. Ja. You stand in the heart of our home tree. Its warm embrace. Even you, lost one, must feel it. And you ask me to bring war here? No. They bring war with them. Please. We ARANAHE do not seek conflict. And yet you goad us, desperate for a fight. Do you remember your family? A little. My mother. Her smile. Her warmth. Did you see her die? Did she smile at you then, helpless, desperate to reassure you? Have you seen Ewa's light leave someone you love? Well, you certainly made an impression. Ja. That nut is not easily rattled. Be careful, my Auntu. I wasn't trying to anger him. Keep your chin up. Pay a visit to the very top of our tree. Our Tsahik is back. Helaas is hij boos weggelopen tijdens ons gesprek. Maar we hebben gezegd wat we wilden zeggen. We hebben gevraagd of hij wilde helpen vechten tegen de Sky People. En ik hoop ook dat hij erover gaat nadenken. Maar we gaan de volgende keer weer verder waar we gebleven waren. Want hierbij is deze aflevering afgelopen. En wij moeten de levensboom gaan beklimmen. Om opnieuw Etuwu te ontmoeten. En te kijken wat zij hierover te zeggen heeft. Dus, mocht jullie hebben genoten, ram dan natuurlijk kijken, blijf ik straks super gaaf vinden. En hopelijk ook weer tot de volgende keer bij een nieuwe aflevering van Avatar, Frontiers of Pandora. The tiny sky people. Dus bye bye.